een lied voor vrouwen, dus dames luister goed. Er is iets met stoere mannen wat u even weten moet. Ooit is u verteld niet op het uiterlijk af te gaan, maar doe dat in het vervolg maar wel, ik raad het u echt aan. Wat bezielt iemand om met een soloprogramma te beginnen? Heb je dan geldgebrek of aandachttekort? Of is er dan echt helemaal niemand meer die nog met jou samen op een podium? Ik weet het niet. Ik ben van jongs af aan eigenlijk al in de muziek bezig. Maar ja, altijd een beetje op het tweede plan, op de achtergrond. Ik heb altijd een soort maai- en voor-oren-muzikanten spelen. Muziek schreeuwen, componeren, arrangeren, maar ik dirigeren. Ik heb muziek opgenomen. Ik kan ze gek net bedenken, als er muziek in zit, dan ben ik erbij. Ja. Er zijn wat cd'tjes van verschillende artiesten wat ik on mij werken heb. Een aantal flyers van programma's waar ik op dit moment of mee bezig ben of mee bezig geweest heb. Mijn eigen programma verzels, waar ik mee dwaande ben. Ted Roosendaal, waar ik mee op stap geweest heb. Twee producties, daar ben we nog met de laatste voorstellingen bezig. Ja, en voor de rest cd's, boekjes waar ik om mij werken heb. Nou ja, en wat vroeger natuurlijk mijn grote item weer, dat wie die gooien, dat ik hier mee spelen heb. En dan is er een soloprogramma. Ja. Hoe kan dat zo maar? Nou ja, dat hield van mijn hele leven een beetje. Alles is tafel. En in dit geval wie het zei, ik hier druk mijn muziek maken, maar opeens weer een kredietcrisis en een bankencrisis. En toen ging het opeens een stuk rustiger. En op dat moment, ja, dan had je opeens tijd om weer eens wat andere dingen te doen. En zo kwamen eigenlijk een hele oude liefhebberij, het schreeuwen van versjes. Daar hield ik opeens weer tijd voor. En ja, uiteindelijk, ik werd bij Tafal, waar ik vreeg om ergens een aantal versjes te jongen. En toen dacht ik, ja, dan kan ik mijn eigen repertoire ik mooi van broeken. En ja, zo is het een beetje begonnen, een beetje rauw ingaan, want ik vond het zo leuk om te doen. En ik merkte dat de meesten in het publiek dat ik heel aardig vond. En ik dacht, ja, die heeft ook meer mij. Ik wil mijn publiek vermaken of boeien. En of ik dat nou toch de tweede violen te spelen, letterlijk en figuurlijk. Of dat ik de jonger ben die dat in zijn eentje docht op dat moment. Dat maakt het voor mij net uit. Het is een druilerige middag en ik loop wat door de stad. Heb vandaag maar vrijgenomen, want ik heb het druk gehad. En terwijl ik hier wat doelloos door het winkelcentrum loop, merk ik dat het best wel druk is, want het is weer uitverkoop. Nou weet ik ook wel uitverkoop. Hey, tegenwoordig sale-winkeliers, dat zijn retailers en er zijn er best wel veel. Met mooie praatjes sturen ze met een kluitje in het riet. Maar er zijn wel middenstanders en nee, rietelen doen ze niet. In principe, natuurlijk, dat doet iets voor het publiek. Maar ja, dat doet ik iets voor die eigen. De mens is ijdel. De kroept net samen op een podium. Er zit altijd iets in van, kijk mij nou. Daar ontkomt net aan. Ja, hoe beroemd wil je worden? Of eigenlijk, hoe wil je beroemd worden? Nou ja, als het op Geertse manier moet, dan hoeft het voor mij niet. Laat mij dan maar gewoon mijn liedjes zingen. Moest ik ooit nog ergens vechten, dan zou het de Sahara zijn. Want soldaten sneuvelen bij bosjes en dus niet in de woestijn. Ik heb heus wel idealen, maar ik wil nog lang niet dood. En als ze op je lopen schieten, dan is dat risico vrij groot. Ik vind het heel knap en ja, fantastisch hoe die man dat brengt. Echt heel mooi, leuk. Kon je hem het nou van tevoren? Nee, ik wist het nou te net. Nee, maar ik weet tegen een scherg, dat zie je. Denk je dat hij rijk en beroemd werd? Beroemd vast, maar rijk nooit. Jeannette? Nou, daar is het type niet naar, heb ik het idee.
Wat vinden jullie ervan dat hij nou een solo-programma had? Ja, dat vind ik heel mooi dat hij dat nou doet. Maar het is wel voor hem een hele... Ja, hoe mag ik dat zeggen? Hij moet hem wel weer meisje. Ja. Slag het dat, denk je? Denk het wel. Ja. Want het leven is wel kort, maar dat is niet wat er aan schort. Het gaat erom hoe dat je het hebt, het gaat erom hoe dat je het leven leeft.